De gemeente Eindhoven krijgt voor het eerst een coalitie zonder het CDA. De Partij van de Arbeid, VVD, GroenLinks en D66 gaan de coalitie vormen. En het CDA is teleurgesteld. De partij haalde tijdens de verkiezingen 6 zetels. Ze waren daarmee de op 2 na grootste partij en dus vond het CDA dat ze een plaats moest krijgen in de coalitie. En het is voor het eerst in de geschiedenis van Eindhoven dat de partij buiten de coalitieboot valt.